Hallo allemaal en welkom bij deze video van Fred Outdoor. Leuk dat je op deze video hebt geklikt. Appreciate it. Nou, sommige items die passeren vaker de review op mijn kanaal. En soms dan pas ik wat aan, ik voeg iets toe of ik laat juist wat weg. Nou, dit alles om een beetje mijn kanaal up-to-date te houden conform mijn persoonlijke smaak / norm. En uiteraard met de lessons learned en de do's en don'ts uit de afgelopen periode daaraan toegevoegd. Nou, in deze video laat ik jullie mijn hike-uitrusting zien, waarmee je een aantal dagen zelfstandig op pad kan. Nou, wat bedoel ik met geheel zelfstandig? Dat je kunt eten, drinken, slapen, zonder dat je daarbij afhankelijk bent van de lokale infrastructuur. Nou, leven uit je rugzak, lekker een aantal dagen met je huisje achter op je rug, een aantal dagen de outdoors in, genieten van het moment, genieten van de omgeving. Nou, dat is voor mij persoonlijk de hobby. Nou, uitrusting is altijd heel erg persoonlijk en je hebt het in allerlei soorten en maten. Goedkoop, duur, zwaar, licht. Nou, dit kan nog wel eens een zoektocht zijn, maar soms moet je in de praktijk dingen uitproberen om erachter te komen of iets wel of niet voor je werkt. Nou, in deze video laat ik jullie mijn hike-uitrusting zien. De naam zegt het al, de nadruk ligt dus op het hiken. Dat is een bepaalde afstand afleggen van A naar B. Echter heb ik mijn uitrusting aangepast, zodat ik tussendoor ergens de nacht kan doorbrengen, indien nodig. Nou, dit laatste maakt dus nog wel eens een keertje verschil. Of je dus van berghut naar berghut loopt, of dat je tussentijds ergens zelfstandig de nacht doorbrengt. Nou, dan kom je weer terug op dat stukje zelfstandig. Nou, als je dus gaat hiken en bepaalde afstanden moet verplaatsen, dan wil je niet te zwaar bepakt zijn. Nou, ik ben altijd op zoek naar de gouden middenweg. Ja, niet te licht fragiel. Mijn uitrusting moet tegen een stootje kunnen, en zeker met mijn lompe gedrag. En mijn uitrusting moet bestand zijn tegen de weerselementen waarmee ik te maken kan krijgen. Nou, ook zeker niet te robuust, te zwaar bepakt, want dat heeft gewoon invloed op je lichamelijke gesteldheid. En zeker als je door heuvelachtig terrein of bergachtig terrein heen moet verplaatsen. Nou, ik ga over tot de geardrop en dat doe ik aan de hand van hoofdlijnen. Die hoofdlijnen heb ik toegelicht in de video hier rechts bovenin. Allereerst een rugzak. Hij moet voor jou comfortabel dragen en alle spulletjes die je meebrengt, die moeten er ook daadwerkelijk in passen. Nou, een rainkoffer voor over je rugzak heen, voor als je in een gebied bent waar wel eens een buitje kan vallen. Water. De Clean 10, deze kun je ook verhitten en je kunt er een sok omheen doen en dan dient hij tevens als een kruik. Nou, de Nalgene fles, de veldfles en een waterfilter, zodat je jezelf weer kan bevoorraden onderweg van water. Wat instant koffie, uiteraard, wat warme dranken, thee en wat energy drinkpoeder om mijn hydrolyten weer aan te vullen. Voeding, voedsel. Een aantal foodpacks per dag verpakt. Een warme maaltijd, een ontbijt en een lunch. Een aantal snackpacks, zodat je onderweg ook eventjes wat kan snaaien en snavelen voor als je op de route bent. Oké, een onderkomen. Nou, even als voorbeeld deze tent. Maar dit kan ook een hangmat setup zijn of een tarp setup. Nou, die laatste daar heb je me vaak genoeg onder zien snurken in een van mijn video's. Als het maar beschermt tegen de weerselementen die van toepassing zijn en geschikt is voor de omgeving waarin je je bevindt. Een zitmatje, erg geschikt voor onderweg en voor in het kamp. Nou, breng je ergens de nacht door, dan is het handig dat je een paar slaapspulletjes meebrengt. Een slaapzak, geschikt voor het juiste seizoen. Een matje, verhoogt aanzienlijk je comfortlevel. En multifunctioneel, deze chamak, maar die kan ik ook opvullen als kussen. Vuur. Van het aansteken van je brandetje tot het leugten van een kampvuur. Met deze middelen gaat dat aanzienlijk makkelijker dan het tegen elkaar aanwrijven van 2 stokken. Een aansteker, lucifers, als backup mijn firesteel en deze vuurstarters. Eerste hulp. Ja, ik vertrek gewoon niet zonder. Een eerste hulpkit met de benodigde spulletjes daarin. Wat traumamiddelen, insectspray en
wat zonnebrandcrème om jezelf te beschermen tegen de zon. Navigatie. Weet waar je je bevindt en waar je naartoe wil. Een GPS met reservebatterijen. Een kaart van de omgeving. Teken routes in op de kaart. Een kompas. Nou, zorg ervoor dat je jezelf vaardig maakt op deze middelen. Koken. Keep it simple, stupid. In dit geval heb ik alleen iets nodig waarmee ik water kan koken voor de instant koffie en maaltijden. Een billiken of pannetje. Een brandertje met reservebrandstof. Een mok. En iets om alles naar binnen te harken. Zoals deze titanium spark. Kleding. Seizoen dicteert uiteraard. Dress in layers. Krijg je het warm, trek je iets uit. Krijg je het koud, trek je weer iets aan in globale lijnen. Een warme top. Een windstopper. Wat verschoning. Reservesokken. Een sjaaltje. Een mutsje. En een setje handschoenen. En mijn buitenjas heb ik uiteraard aan. Tools, gereedschap. Een oudermes. Een zak, Swiss Army knife. Wat koord. Fix it with tape. Een rolletje tape. En een reparatiesetje. Verlichting, zodat je jezelf kan redden in het donker. Een Petzl hoofdlamp. Een zaklamp. En wat sfeerverlichting. Communicatie. Een accublok met kabeltje erbij. Zodat ik mijn telefoon kan opladen. In de verbinding kan blijven. Een notitieboekje met een potloodje. Signaal. Een manier om aandacht te trekken indien je redding benodigd bent. In dit geval even een markerpanel. Voor dit onderwerp wil ik je graag doorverwijzen naar de video rechts bovenin. Hygiëne, persoonlijke verzorging. Toiletpapier, waterdicht verpakt. Een handdoekje. Een vuilniszak, hike in, hike out. En een tandenborstel met tandpasta om af en toe eens je snavel te poetsen. Speciale uitrusting benodigd. Nou, in dit geval hiking poles voor als je in bergachtig, heuvelachtig terrein bevindt. Maar denk ook aan groepsmateriaal. Speciale uitrusting benodigd. Nou, dat kan van alles zijn. EDC Everyday Carry, de alledaagse items die je normaal ook bij je draagt. Sleutels, pasjes, contant geld, telefoon. Goed, ik heb jullie mijn hike-uitrusting laten zien. Nou, specifiek bedoeld om te hiken. Met als toevoeging een aantal spulletjes, zodat je ook ergens kan blijven overnachten. Nou, aan de hand van een aantal hoofdlijnen die ik altijd gebruik. Uitrusting is echter altijd heel persoonlijk, maar dit is wat voor mij werkt en waarmee ik veilig en comfortabel een aantal dagen in de outdoors kan verblijven. Nou, dit is wat voor mij werkt. Misschien hebben jullie wat inspiratie opgedaan bij het zien van deze video. En misschien is het wel bruikbaar voor een aantal van jullie. Laat het me vooral weten. En dan zeg ik bedankt voor het kijken en graag tot de volgende. Mooi.